Hi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video laat ik nieuwe producten van Essence zien die in het vaste assortiment zijn gekomen. En dit zijn nieuwe voorjaarsproducten van 2024. De producten liggen alweer even in de winkel en ik heb weer het een en ander besteld. En ik ga jullie dus laten zien welke producten je dus nu nieuw in het schap van Essence kunt vinden. Dus mocht je daar benieuwd naar zijn, zou ik gewoon even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Ik heb het doosje erbij gepakt en ik zeg het eigenlijk altijd in deze video's. Essence komt elk jaar met twee assortiments-updates. De eerste update is in februari, waarin de voorjaarsproducten worden aangekondigd. En de tweede update is dan in augustus, waarin de najaarsproducten worden aangekondigd. Het is nog wel eens verschillend hoe wanneer ze dan echt precies verkrijgbaar zijn. Ik ga de producten in deze video niet swatchen. Ik laat ze gewoon alleen zien. Mocht je naar aanleiding van deze video denken, ik zou het toch nog wel leuk vinden, wil je ergens misschien nog een video over maken, mag je het altijd aangeven. En ik zal de prijzen even in beeld zetten wat de producten kosten. Ik heb om te beginnen de Skin Tint Hydrating Natural Finish met een light tot medium coverage. Ik heb hem in de kleur 10. Dit is de lichtste kleur die ze hebben. Het is dus eigenlijk een hydraterende foundation waarin aloe vera en hyaluronic acid is toegevoegd. En je kunt hem dus opbouwen. Ik ben wel heel erg benieuwd of het ook echt een hele goede dekkende foundation gaat zijn. Hij is dus op te bouwen met een licht tot medium dekking. Maar ik denk dat dit ook zo'n product zal zijn wat misschien heel lekker is om te gebruiken in de warmere zomerdagen. Zo ziet de opening eruit. Hier komt het product uit. Er zit 30 ml in, zou je niet zeggen als je naar het tubetje kijkt. Maar ik ben hier wel benieuwd naar. Hij is verkrijgbaar in verschillende tinten. Dus dat is altijd wel goed om te weten. Dan is er een Magic Filter Glow Booster. Deze heb ik ook in de 10 light gekozen en dat is deze. Dit is een, eigenlijk een face fluid met een hele lichte dekking die dus ook een glow zou geven. Dus om hem echt als foundation te gebruiken denk ik niet echt dat het werkt omdat de dekking heel licht zou zijn. Misschien wel weer lekker voor de warmere dagen als je niet een hele laag erop wil hebben. Dat het wel een lekkere dekking zou kunnen zijn. Maar ik heb ook wel het idee dat hij goed zou kunnen werken als een serum. En deze, die breng je dan aan met een pompje. En dat vind ik zelf altijd wel heel hygiënisch werken. Vind ik net iets hygiënischer als met zo'n tubetje. Dus ik ben er wel heel benieuwd naar. Ook deze is verkrijgbaar in verschillende tinten. Dus zo is er vaak voor elke tint wel een kleur die bij je past. En ik ben wel benieuwd of die echt een glow gaat geven. Want ik moet zeggen, dat spant er nog wel eens om of dat echt werkt. Dan is er een nieuwe mascara. Ik ga hem even dicht laten zitten, maar ik zal eventjes een plaatje van het borsteltje in beeld zetten. Dit is de Call Me Queen Dramatic False Lash Effect Mascara. Ik vind hem er echt super tof uitzien. Hij is ook groot aangekondigd, want het schijnt een hele bijzondere mascara te zijn. En ik kan de achterkant echt totaal niet lezen, want het is dus donkerpaars met zwart. Dat wordt altijd moeilijk te lezen. Maar ik heb hier al hele goede dingen over gelezen. Ik ben heel erg benieuwd. Ik vind de huls ook wel heel erg leuk. Dus ik ben wel heel erg benieuwd of dat deze gaat werken. Ik hoop zelf wel dat hij een borsteltje heeft die niet van plastic is, maar meer echtere haartjes heeft. Want ik hou dus niet van die plastic borsteltjes, maar dat gaan we zien. Hij belooft veel goed, dus ik hoop ook dat hij echt werkt, want dat is nog wel eens de vraag. Maar hij ziet er in ieder geval prachtig uit. Dan is er ook een nieuwe hydrating primer. En dit is de Jelly Grip Hydrating Primer. Make-up Gripping and Refreshing. En dat is deze. Deze is vrij van siliconen en alcohol. Ze hebben al een keer zo'n soort jelly primer gehad. Dat was volgens mij een rozige variant. En nu hebben ze dus deze uitgebracht. Nou, hij zou dus je huid hydrateren en heeft dus een gripping effect en zou de huid daarnaast ook verfrissen. Ik ben wel heel erg benieuwd. Het ziet er wel heel grappig uit, dat jelly.
Hij heeft gewoon een pompje. Dat vind ik zelf wel weer heel erg fijn. Ik ben ook heel benieuwd hoe die ruikt. Maar ik ga dat nu natuurlijk nog niet kunnen ruiken. Want hij is nog niet gebruikt. Dus ja, ik ben wel heel erg benieuwd. Ik vond het wel leuk dat ze weer met een nieuwe variant uitkwamen. Want ik heb die andere ook geprobeerd. En die vond ik best wel fijn. Ondanks dat het een beetje gekkig aanvoelde, dat jelly, vond ik het wel een hele fijne primer. En ik ben altijd wel op zoek naar hydraterende producten. Dus ik ben heel erg benieuwd ook naar deze primer. Want die ziet er echt heel erg mooi uit. Dan hebben we voor de lippen de What The Fake Extreme Plumping Lip Filler. En hier zit black pepper olie in. Nou, dat kan wel eens heel heet worden. Deze komt in een doosje. Ze hebben al vaker van de What The Fake lipglossjes uitgebracht. En hij belooft voor 94% een plumping effect te geven. Hij ziet er zo uit. Zoals je kunt zien, hij is echt heel zwart. Er zit ook nog hyaluronic acid en vitamine E in. Dus dat is ook wel gelijk verzorging. Ik ben wel benieuwd of die ook echt gaat plumpen. Ruikt dit ook naar peper? Oh. Het ruikt niet vies, maar het is ook niet een alledaags geurtje. Hij heeft wel een basic applicator, wat fijn is. Ja, ik kan de geur niet zo goed omschrijven. Het is niet dat ik denk van het ruikt helemaal niet lekker, maar het ruikt anders. Het is een combinatie van op zich lekker ruiken en net een andere geur. Ja, hoe moet ik het anders zeggen? Maar die black pepper olie, die kan het nog wel eens heel heet maken. Waardoor je inderdaad echt een plumping effect krijgt. Dus ik ben heel erg benieuwd. Hij zou ook de lippen niet uitdrogen. En dat is wel heel erg fijn. Dus dat is deze. Erg benieuwd naar ook. Dan hebben ze een brow lifting gel set. En dat is deze. Dit is een Extreme Hold variant. En hij is transparant, maar er zit wel een borsteltje bij. Oh ja, kijk, je hebt hier het borsteltje. Heel schattig roze. En dan trek je het bovenkantje eraf. En dan is dit het product wat erin zit. Het is gewoon zo'n gel die je dus aanbrengt om je wenkbrauwen te stylen. En te liften. Hij zou dus echt heel goed de wenkbrauwen laten zitten. Als het goed is, moet je dus het borsteltje een beetje nat maken. Dan ga je door de gel heen en dan kun je de wenkbrauwen in gewenste vorm eigenlijk borstelen. Ik heb wel al gel van dit soort producten geprobeerd voor de wenkbrauwen. Maar ik ben heel erg benieuwd wat deze doet. En het is natuurlijk wel handig dat hij transparant is, waardoor hij voor elke wenkbrauw geschikt is. Je kunt dus gewoon heel makkelijk eerst je wenkbrauwen inkleuren naar gewenste kleur met je favoriete product. En daarna kun je dit eroverheen aanbrengen. En dan zou het dus heel goed moeten blijven zitten. Dus ik ben heel erg benieuwd. Dan hebben ze een banana loose powder uitgebracht. En dat is deze. Deze zou mattiveren, fixeren en ook je beken. Er zit een sponsje bij. Er staat op de achterkant ook gewoon een plaatje van hoe je zou kunnen beken. Maar er zijn ook wel video's over te vinden, mocht je dat nog niet kennen. Ik ben wel even heel erg benieuwd. Oh, dit ziet er heel schattig uit. Kijk, dit is het sponsje die je erbij krijgt. Aan de achterkant is die geel met essence. Zou je dus zo je vinger... Nou... Oh ja, het kan wel, maar je moet niet hele brede vingers hebben, dan wordt het toch wel lastig. Ik vind het wel jammer dat er weer gekozen is voor zo'n plasticje. Ik heb ooit een keer een loose powder gehad, die kon je dus opendraaien. En dat vond ik heel handig, waardoor je hem ook mee zou kunnen nemen. Want dit soort poeders kun je zo eigenlijk niet echt makkelijk meenemen, want die poeder gaat nu overal heen. Vind ik ook iets moeilijker opbergen in mijn stash. Dus ik had eigenlijk gehoopt dat ze zo'n draaimechanisme hadden gekozen. Hebben ze niet gedaan, maar desondanks ben ik wel heel erg benieuwd naar de poeder. Ze hebben al een keer een vaste bananapoeder gehad, die vind ik heel fijn. Dus ik ben ook wel heel erg benieuwd naar deze en of je huid er echt heel geel uitziet. Als je kijkt, ziet de poeder er wel een beetje geel uit. Maar ik ben heel erg nieuwsgierig hoe het er uiteindelijk op het gezicht uitziet. Dan hebben ze voor de lippen een Meta Glow Color Changing Lipstick uitgebracht. Dat is deze. Ze hebben al eerder zo'n lipstick uitgebracht. Hij zou de lippen roze kleuren. Dus ik ben heel erg benieuwd. Zo ziet de lipstick eruit. Hij ruikt ook echt super lekker.
Maar hij reageert dus op iedere lip anders, want iedereen heeft een andere pH-waarde qua hoogte. Dus bij de een zal die donkerder roze kleuren als bij de ander. Maar hij ziet er heel leuk uit en hij ruikt heel lekker. Ik ben ook wel benieuwd of je nog eventueel wat terug gaat zien van dat glittertje. Maar hij ziet er wel echt super leuk uit. Dus hier ben ik ook erg nieuwsgierig naar. Dan heb ik 4 nagellakjes. En deze vind ik er ook heel interessant uitzien. Want dit zijn de Glossy Jelly Nail Polish. En heeft een juicy scent. Ik heb hier allereerst de 01 Summer Splash. Het is een paarse kleur. Wat het gaat doen op de nagels, daar ben ik dus heel nieuwsgierig naar. Ik ga hem eventjes opendraaien, zodat we eventjes het kwastje kunnen bekijken. Dat jelly voelt ook heel dik aan op het potje. Dat vind ik wel leuk. Nou, hij ruikt wel echt gewoon een beetje de nagellak. Dit is het kwastje. Maar ik ben heel erg benieuwd wat dit doet op de nagels. Ja, juicy scent. Hij zou dus eigenlijk wel een beetje een geurtje hebben. Maar misschien ruik je het pas als je dat op de nagels hebt. Dat is een paarse kleur. Ik zal ze even in volgorde doen. Dan hebben we hier de 02 Candy Gloss. Een beetje een roodachtige kleur. Ja, ik vind dit toch wel heel interessant. Want wat gaat dit op je nagels doen? Jelly. Ja, jelly. Glossy jelly. Ik denk dat die heel erg gaat glanzen. Maar misschien is het meer een beetje een jelly textuur. Ik weet het ook niet. Dan hebben we de 03 Sugar High. Dat is een beetje oranjeachtige kleur. Ook wel heel erg leuk, moet ik zeggen. En de laatste die we dan hebben, dat is de 04 Bonbon Babe. Dat is een beetje een leuk roze kleurtje. Hier ben ik wel echt super benieuwd naar wat dit nou allemaal gaat betekenen. Want het ziet er zo leuk uit dat ik echt denk van ik wil dit eigenlijk heel graag weten. Dan is er een Skin Repair Serum. En deze komt uit de Hello Good Stuff lijn. En de producten uit de Hello Good Stuff lijn zijn gemaakt voor 98% uit natuurlijke ingrediënten. En hier zit ceramide en oat in. En dat is deze. Het is een beetje een milky-achtige textuur als ik er zo naar kijk. Waarvan ik denk, ja, het ziet er dus wel een beetje zo uit. Even kijken of het ruikt hoor. Oh! Heel lekker ook gewoon. Brengt aan met een pipetje. Maar het heeft zo'n lekkere geur. Ik denk echt dat dit heel erg lekker gaat zijn op mijn huid. Oh, de geur. Oh, ik kan hier aan blijven ruiken. Irritant is dat. Ja, ik hou echt heel erg van de producten uit deze lijn. En hier, deze zijn ook vrij van microplastic deeltjes. Minerale oliën, parabenen, siliconen en PEX. Nou, ik denk dat die heel fijn gaat zijn. Ik ben echt fan van die producten uit die Hello Good Stuff lijn. Ja, en dan zijn er 3 nieuwe oogpotloodjes. En die vond ik ook echt wel heel erg tof. En dit zijn de Metal Glow Duochrome Eye Pencils. Ik heb hem allereerst in de kleur, ja, 01 Chromatic Love, denk ik dat er staat. Ik weet het niet helemaal zeker. Mocht ik het niet goed hebben gehad, zet ik de naam nog even in beeld. Dat is een beetje een goudachtig kleurtje, wat er heel erg leuk uitziet. Oh, kijk. De achterkant kun je eraf halen. Dan heb je zo'n puntenslijpertje. Daar kun je hem dus mee slijpen, wat op zich ook wel heel leuk is. Dit is dan het potloodje. Het is wel een heel fijn potloodje om te zien. Ik hou van dit soort potloodjes. Een fijne textuur en het ziet er heel erg fijn uit. Dus ik ben heel erg benieuwd. Dus dat is een beetje een goudachtige kleur. Dan hebben we hier de 02 Chromofinity. Dat is een beetje een paarsachtige kleur. Je kunt het ook heel leuk in de binnenkant van je ooghoeken bijvoorbeeld gebruiken. Die ziet er dan zo uit. Ook wel heel tof moet ik zeggen. Ja, ik hou er wel van hoor. En de laatste kleur die ik dan heb, dat is de 03 Galactic Chrome. Dat is een beetje een groenachtige kleur als je het zo ziet. Zo lijkt hij wel. Even kijken wat er gebeurt. Ja, zo zie je hem beter. Het is echt wel een beetje een groene kleur. Maar ook wel weer heel erg tof moet ik zeggen. Dus ziet er ook weer super leuk uit. Dan hebben we 2 nieuwe blusjes. Je had deze in meerdere kleuren, maar ik heb 2 kleuren gekozen die ik heel erg mooi vond. En dat zijn de Blush Crushes. Blush Crush heet ze eigenlijk. Het zijn deze blushjes. Ik heb hem allereerst in de 50 Pink Pop. Dat is dus een gewone roze kleur. Het is gewoon een poederblush, maar die heeft een hele
zachte textuur die op te bouwen is. Hij ziet er dan zo uit. Ook wel heel erg mooi. Dus dat vind ik wel heel erg leuk. Zoals ik zei, meerdere kleuren. En dit is de 30 Cool Berry. Die vond ik er ook wel heel leuk uitzien. Kijk, die ziet er dan zo uit. Het stickertje zit verkeerd om, vandaar. En die heeft dan een iets donkerdere tint, waar ik zelf ook wel van hou. Ik vind dat gouden randje of dat gele randje ook wel heel erg leuk erin. Heel erg leuk. Dan was er ook nog de Super Lip Balm Glossy Lip Treatment. En daar hou ik heel erg van. En die zou de lippen 10 uur gehydrateerd houden. Ik vind dit ook van die producten die heel fijn zijn om 's nachts aan te brengen. Er zit vitamine E en shea butter in. Het is dus eigenlijk gewoon een lip treatment die de lippen zou verzorgen, maar daarnaast ook een gloss achter zou laten. Dus je kunt het ook prima gewoon overdag gebruiken, uiteraard. Ja, dat is eigenlijk het enige wat erop staat. Kwastje, altijd even. Oh, wat een dik kwastje, joh. Het ruikt heerlijk. Oh, het ruikt een beetje naar ijsjes. Kijk, het is een hele dikke applicator. Dat zie je de laatste tijd wel vaker. Ik moet daar toch wel aan wennen. Maar het ziet er wel echt heel erg lekker uit. Ik ben echt benieuwd hoe dit gaat zijn. Dus dat is deze. Ook wel heel fijn. Dan heb ik voor de nagels een nail polish thinner. En dat is heel erg handig. Want als jij nou een nagellak hebt die te dik geworden is, kun je hem hiermee dus een beetje verdunnen. Als je dit er doorheen doet en daarna een beetje doorroert, dan is je nagellak weer wat dunner. Maar ik vraag me heel erg af hoe je dit aan moet brengen. Want er zit geen pipetje in. Dus je moet hem gewoon een klein beetje erin gieten. 1 drupje zal al genoeg zijn. En je nagellak zou dus... Oh ja, dit staat erop. Je voegt een druppeltje toe aan de nagellak. Daarna sluit je het potje en schud je de nagellak. En daarna is hij dus weer liquid. Dus kun je hem weer gebruiken. Dus echt voor droge nagellak. Wel interessant dat Essence dat nu ook heeft. Of het werkt is een tweede. Dan is er een nieuwe highlighter. Dit is de Metal Glow Highlighter. Het is deze. Het is een kleinere verpakking dan dat ik had gedacht. Ik had gedacht dat die groter zou zijn. Het is een Duochrome Highlighter. Heeft niet echt een naam. Staat erop, geen kleurnaam althans. Maar ik vond hem er heel erg leuk uitzien. Krijg ik dat ook open? Oh, hij is heel mooi. Kijk eens hoe mooi die is. Mooi erin. Maar net wat ik zeg, ik vind hem wel kleiner dan verwacht. Ik had verwacht dat hij iets groter zou zijn. Maar ik vind dat paarse doosje wel echt super leuk. Ik weet niet of het heel goed overkomt. Daardoor lijkt hij paars, maar het is echt een heel leuk doosje. En ook dat holografische effect kan ik wel waarderen. Ja, dan zijn er ook nieuwe blushes uitgekomen. En dat zijn liquid blushes. En dit zijn de Baby Cat Blush. En dat zijn deze. Dat zijn deze blushes. Die schijnen al heel populair te zijn bij andere merken. En Essence heeft ze nu ook. Ik heb hier de Tink Pinkalicious. Dat is een beetje een roze-achtige kleur. En hoe werkt dat nou? Ja. Kijk. Hier zit al een spons. En door die spons, als je daarin knijpt, komt het product vrij. En dan kun je de blush aanbrengen en daarna gewoon goed inblenden. Dus ik ben wel heel erg nieuwsgierig of dat daadwerkelijk werkt. Ik heb nog wel eens een haat... Oh, kijk, ik zie het al. Goed om te weten, er zit hier weer zo'n on en off. Dus nu staat die open. Dat zie je dan ook. En als je hem dan terugdraait, gaat die dicht. Dat vind ik wel handig om te weten. Want ik heb die fout al een keer gemaakt bij een andere... collectie met zo'n sluiting. En ik wist dus niet dat hij die had. Dus goed om te weten. Dus dat is deze. Dan heb ik hier de 40 Cora Crush. Dat is een oranje kleurtje. Ook wel heel leuk. Dit is de 20 Blushing Berry. Een beetje een ja, wat donkerdere kleur. Ook wel echt super leuk moet ik zeggen. En dit is dan weer een iets lichtere kleur. En dan is dit de 30 Dusty Rose. Dus ik heb ze alle vier gekocht, want ik was toch wel benieuwd hoe ze alle vier zouden zijn. Maar het lijkt me heel erg leuk, want ze schijnen echt heel goed te zijn. Dus ik ben wel heel erg benieuwd. Uit diezelfde lijn hebben ze dus ook highlighters uitgebracht. En dit zijn de Baby Cat Glow Liquid Highlighters. Nou, die zien er dan zo uit. Ik ga ervan uit dat dit verder hetzelfde is. Ja, nu durf ik er wel in te knijpen. Kijk, ook dit heeft weer zo'n... Kijk, open, dicht.
Dus ook weer gewoon hetzelfde als net met die blush, maar dan in highlight vorm. Dit is de 20 Rose & Shine. Dus dat is deze kleur. Dan hebben we hier de 10 Sessie in Slick. Deze, een beetje wat meer een champagne kleurtje. En dan hebben we deze en dit is de 30 Breezy Bronze. Dus ook wel een leuk kleurtje. Dus ik ben wel heel benieuwd hoe die gaat zijn. Ja, ik vond het wel veelbelovend. Wat ook wel heel groot aangekondigd werd, dat zijn de Slim Sticks. En dit zijn long-lasting lipsticks die tot 6 uur zouden blijven zitten. En die zien er dan zo uit. Ik heb ze in 2 kleuren. Ik moest keuzes maken. Ik heb hier de 201 Sweet Copper. Onderop staat het ook nog trouwens, dus dat is wel goed om te weten. Hoe ziet dat er dan uit? Nou, dat is gewoon eigenlijk zo'n stick die je dus aanbrengt. En ja, dan kun je je lipstick aanbrengen. Dus ik vind het er leuk uitzien. En vooral omdat ze zo lang zouden blijven zitten, dat vind ik ideaal. Ik weet niet of ze dus mat zijn of niet, maar dat gaan we zien. En ik heb hier de kleur 108 Nice Spice. Dat is toch weer een rode kleur, want daar hou ik toch wel heel erg van. Kijk, en die is dan net iets feller. Maar ik ben wel heel erg nieuwsgierig hoor naar deze lipsticks, want ze zien er echt goed uit. Dus ja, zou tof zijn als dat goed werkt. Dan ben ik toe aan de 4 laatste producten. En dat zijn de Metal Glow Multi-Reflecting Lip Glossjes. En dat zijn deze. Die zien er zo uit. Ik heb hier de 02 Digital Pink. En het is eigenlijk gewoon een multi-reflecterende lipgloss die dus echt gewoon heel erg leuk zou glimmen op je lippen. Oeh, wat ruikt dat lekker joh. Echt heerlijk. Heeft gewoon een basic applicator die prima is. Oh, het ruikt echt heel lekker. Deze doet me denken aan, ken je nog die snoepkettingjes van vroeger? Nou, had je snoepkettingjes, snoeparmbandjes. Daar ruikt het een beetje naar. Dus dat is dat kleurtje. Dan heb ik hier de 04 Golden Future. Dat is een gouden kleur. Ook wel leuk. Dan hebben we hier de 03 Pink Vision. Ook een leuk kleurtje. En de 01 Cyberspace. En die ziet er ook wel heel erg leuk uit. Dus ik ben heel erg benieuwd ook hierna. Want het ziet er echt allemaal super leuk uit. Dus ja, benieuwd wat het doet op de lippen. Dan waren dit de producten die ik heb gekocht van Essence. Ik ben er zelf in ieder geval heel erg benieuwd naar. En heb ook wel zin om ze te gaan proberen. Ik ben eigenlijk benieuwd of jij al eens een van deze producten hebt geprobeerd. Dat je al wat had gekocht, omdat de producten er al wel eventjes lagen. Wat jij ervan het product vond. Of dat je misschien naar aanleiding van deze video denkt, ik zou nog wel wat ervan willen kopen. Ik ben in ieder geval heel blij mee. Ik hoop in ieder geval dat je het leuk vond om naar deze video te kijken. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je je gratis abonneren door op het rondje met mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf, er staat een rode button. Daarnaast staat een belletje en als je die aanklikt, krijg je een melding zodra er een nieuwe video online verschijnt. En hoef je niks meer te missen. Vond je deze video leuk? Doe dan zeker even je duimpje omhoog. Ik wil je voor nu in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken. En hoop ik je bij een volgende video te mogen zien. Doei!